De jaarwisseling is in Groningen relatief rustig verlopen. Alleen in de wijk Vinkhuizen liepen de festiviteiten uit de hand. De politie moest eraan te pas komen om orde op zaken te brengen. De politie was tijdens oud en nieuw vaker het mikpunt van geweld. Daarbij raakten twee agenten licht gewond. Helaas wel, moet ik zeggen. Tegen het geweld tegen hulpverleners hebben wij niet kunnen, is niet gebeurd voor zover wij weten. Maar wel tegen onze collega's, ook een aantal keren in de stad. Bij twee arrestaties ook zijn twee collega's hebben letsel opgelopen. Eén heeft een gebroken vinger, ander heeft letsel aan de hand. Bij andere conflictjes zijn mensen in het gezicht geslagen. En ja, in totaal hebben we toch 7 keer te maken gehad in Groningen met geweld tegen collega's. De politie verwacht nog meer aangiftes en ze verwacht ook nog arrestaties te kunnen verrichten. We hadden 15 aanhoudingen over de hele regio verspreid. Maar ik verwacht wel, gezien de vernielingen die er zijn verpleegd, mensen die nu nog op vakantie zijn en terugkomen, vrij zijn en terugkomen, nog aangifte zullen doen. En natuurlijk toch nog wat andere zaken die spelen, dat we nog wel wat aanhoudingen te verwachten zijn. De voorbereiding heeft ongetwijfeld geholpen aan de relatief rustige jaarwisseling. Het ligt deels denk ik aan het weer. Dat heeft natuurlijk uiteraard ook een handje geholpen. Het was niet echt prettig om op straat te zijn. Anderzijds hebben we evenals voorgaande jaren, maar misschien dit jaar toch nog net even een tandje extra erbij gezet. Heel goed ons voorbereid op oud en nieuw. We hebben wijkagenten en de jeugdagenten zijn heel vroeg aan de slag gegaan om te kijken van waar kunnen we wat verwachten. Die zijn ook met mensen in gesprek gegaan waar we misschien wat problemen mee zouden kunnen krijgen. En duidelijk gemaakt voor vrienden, maak het een feestje, want anders kom je ons tegen. Nou, dat alles bij elkaar zou ik toe kunnen hebben geleid, mede toe herkennen hebben geleid, dat we het redelijk rustig hebben gehouden dit jaar. Zowel bij het UMCG als bij het Martini ziekenhuis meldden zich een tiental mensen die gewond waren geraakt door vuurwerk. Niemand was ernstig gewond.